Het is deze week de week van sport en bewegen. Sport Friesland roept verenigings in die dagen op om haar dwarren iepen te zetten. In coronatijd verleren een soort clubsleden en meesten gaan ook minder sporten. Doel van de week is dat meesten in de kunde komen met verschillende sporten en ontdekken wat bij haar past. Een van de verenigingen die het meedoet is de badmintonclub van Verwerd. We willen bereiken dat we in ieder geval zodanig aantal krijgen dat we de huur kunnen betalen. Dat is wel het belangrijkste. Het moet ook weer niet al te groot worden, want de gezelligheid is ook erg belangrijk. Maar we hebben momenteel 12 leden, dus we hadden het wel leuk gevonden. Nog zo 2, misschien 3 leden. Fokke van der Meulen zit al zo'n jochen hier bij de badmintonclub van Verwerd. Hij wordt deze week 83 jaar. Maar hij kan nog altijd smashen als de beste. Hij leidt uit wat het badminton zo leuk maakt. Nou ja, de lol en de aardigheid en kijk zou we niet zijn. Het houdt je jong en het houdt je fanatiek. Het doel van nieuwe leden werven is voor de badmintonners in elk geval voor een pad slagen. Er wiert je een nieuw gezicht. Ja, dit protten we allemaal een ander en daar gaat het eigenlijk om. Het is plezier maken en in de tijd met plezier maken dat je conditie wat op peil houdt.